Twilight, leg dat boek nou neer en luister naar me. Zag je niet dat ze een hekel hadden aan Trixie's opschepperij? Als ik nu mijn toverkrachten laat zien, raak ik mijn vrienden misschien wel kwijt. Dat is niet hetzelfde, Twilight. Jij gebruikt je kracht om voor je vrienden op te komen. Nee, Spike, het is precies hetzelfde. Kom op, al deze trucs, zelfs de kleinste, zijn genoeg om Trixie te verslaan. Ik word niet graag gezien als een opschepper, net als Trixie. Maar jij bent de beste. Oh, alsjeblieft, Spike, ik zei nee. Oh, als dit is wat je wil, prima. Vinden we ooit een grote beer als ik geen hoef voor ogen kan zien? Dat is beter. Worden? We hebben een klein probleempje. Eigenlijk een groot. Wat is er zo belangrijk dat jullie niet tot morgen kunnen wachten om het te storen? Dit ding gehaald? Zijn jullie gek geworden? Maar jij bent de grote machtige Trixie. Ja, weet je nog? Je hebt al een grote beer verslagen. Oké. Achteruit. Appeltje eitje. Trixie, hou op met die geintjes en versla hem gewoon. Nou, dat valt tegen. Ja, kom op! Waar blijven die coole explosies en rook en die dingen die je eerder deed? Oh-oh. Wat? Geen zorgen, want Trixie zal hem verslaan. Ik kan het niet. Wat? Ik kan het niet. Nooit gekund. Niemand kan een grote beer verslaan. Ik heb het verzonnen om me beter voor te doen. Verzonnen? Van nummer 16.